Denk ik aan het glas waaruit ik met u dronk, eer het uw mond ontzonk, waarop de goede spreuk geschreven stond, de tout mon coeur. Dan denk ik weer aan wat mij werd ontzegd, toen gij zijt in het diepe graf gelegd, die met uw laatste adem hebt gezegd, de tout mon coeur. Zie ik de bloem gestorven in het gras, die deze lente nog uw vreugde was, dan denk ik weer hoe moe gij hebt gezegd, de tout mon coeur. Hoor ik de deur die kraakt in winternacht, dan staat het hart stil dat u toch verwacht, ja, iedere nacht verwacht, de tout mon coeur. Al is er niets, niets dan de winternacht, hoe hoor ik toch die zachte woorden weer, al woedt de wind, al slaat de regen neer, de tout mon coeur. Ik wilde mijn werk doen in mijn eenzaamheid, en u die verre zijt, als grafschrift geven wat gij hebt gezegd, de tout mon coeur. Dat was uw vraag, eer gij werd neergelegd in dat wit bed, om niet weer op te staan, waar ik het kruis heb om uw hals gedaan, de tout mon coeur, en op uw haar mijn handen heb gelegd, die nacht dat ik voor het laatst u heb verstaan, toen gij mij hebt gezegd, de tout mon coeur. Enfin, adieu. Prince, dit was mijn troost, mijn toeverlaat, dat gij gezegd had op die avond laat, de tout mon coeur. Maar deze nacht hebt gij mij op doen staan, en mij die woorden waarlijk doen verstaan, de tout mon coeur. Het was niet aan mij, het was aan u gezegd. Ook deze troost was mij niet weggelegd. Nu rest mij niets tot ik eens zeg, Seigneur, de tout mon coeur.